ik ben nu met een magisch huisje bezig. Oh, die moesten zelf in elkaar knutselen? De kind nog, ik weet niet of je dat redt met de microfoon, maar dan naar de achterkamer gewoon. Door knutsels? Nu moet ze helemaal terug. Oh, oké. Nee, terug. Ja. Helemaal terug, en dan gaan we terug. Ja. Ah, shit. En dan ga je de andere kamer naar binnen. Sorry. Leuk, ik zie dat op televisie en ik vind dat nu, ja. De knutsel. Hey. Ah! Maar dat werd een nieuwsje. Oeh. Die schiet niet klein. Ik wou ook naar een plakken die stoelbanders. Kijk, want dat moet dit weer. Nou, dat herken ik sowieso wel. Dat is toch ook leuk, of niet, zo'n hobby? Nou, ik denk dan, als ik dit zie, denk ik bij mezelf, daar is ze geduld voor nodig. Al even. Ja, die had ik pas geplakt, dan plakken ze me niet over. Maar dat is, nee, daar ben ik pas deze week mee begonnen. Met die hobby? Ja, nee, met dit thee? muziekje, ja. Oh. En ik vind het gewoon leuk. En er zijn allemaal lampjes en hij is ook nog een lampje wat ik moet maken. Maar wat vindt ze er het allerleukste aan? Dat friemelen. Ja? Ja, dat friemelen. Die is een friemeler en een friemeler. Nou, heb ik ook gekke friemel, maar dat is niks geworden. Hè. Dit ding is wel klaar, maar dat ruitje is op een of andere manier pak net. Dat heeft me nu vriend aan het checken. Maar ik vind het gewoon leuk, wat tekent ze straks het huisje open en dicht maken. Helemaal. Maar dit is eigenlijk niet. Pak je aan. Is dit iets voor zo rustig van, dus? Ja. Dat is echt van. Momenteel geneest 81%. Dus nu bij ook zoals ik weet zei, kijk hé. Dat verkwoog dat toen wordt het nog erger. Dus ik heet het zenuwen. Dan is dat voor die een goede hobby. Ja, dat is echt zo goed van lekker, rustig, radiootje aan. Klaar. Ik wil nog even terug naar de woonkamer. Ja, dat maakt zo. Ik heb weer dat ook doorheen. Die kind zei doorheen, hè? Zit Frans op de vrachtwagen? Ja, Kijk, nee. nee? Nee, zit nu bij de beveiliging. Want zit bij de beveiliging. Had ook drukkerij gewerkt, maar nu is hij lekker op het AZC werken. Zo. Het is een zien dat, Dat zien de honden, ja. Dat is biertje. een biertje. Dat is biertje. De Paul boven dich, Mitch. Wacht even, jij moet dat niet doorheen. Loop maar langs. Ja. Kijk. Zo. Even heen. Boven. Bovenaan rechts. Rechts. Dus Dat dan is beginnen we met biertje. En dan heb ze dan nog Laszlo. Oh, Dan heb ze Laszlo. dan Nicky. Heb ze Tiesto. Minouche, dat is Tiesto. Minouche en Quinty. En ik heb nog veel meer gehad, maar die zien we wat van zeg maar zo beginnen hebben gehad. Lukt het? Dan mis ik whisky nog. Daar is toch ook een whisky? Nee. En Grols? Nee, Grols en Whisky, dat waren de broertjes van hem. Ah. Maar die hebben nu twee gewoond. Hey, en als we van de hondjes naar de mensen gaan, Ja. wat zien we door allemaal? Al mijn klinkingen. Dat zien we nog gehad. Ja, dat zien die van hem, van Frans. Mhm. Maar er hier er nog drie bij. Twee? Nee, nog twee. Oké. Maar de handvoer is eigenlijk allemaal, daar heb ik nooit contact met. Die zien van mijn streek. Maar dan haal ik ze van Facebook en dan zien ze toch. Het gaat goed met ze en dan heb ik daar vrede met. Oké. Kijk, het is hun beslissing en dat laat ik ook zo. Beslissing van die... De kin, ja, de Oké. kin. En de kind zijn hier overal om opgehangen, maar dit niet nodig. Is dat Hier kijk ik ook naar alleen, denk ik. Dus daar hoef ik me niet over uit te laten, vind ik. Oké. Is dat voor die belangrijk dat dat nog een keer goed komt? In de verhouding goed komt, dan zeg ik van, het gaat hem goed. Oké. En ik weet dat het niet meer goed komt. Maar zolang ik weet dat het goed met hem gaat en met de kinderen, want hij had geloof ik nog meer kinderen als 3. Hij had geloof ik een vriendin, die had ook allemaal kinderen. Maar dat is de Fred, hoe de hond nog van hem is. De middelste daarboven. Oh, wacht. Andersom, naar boven, naar boven, naar boven, naar dan- boven. Ja, door. In het midden. De middelste, de De boswachter. middelste. Ja, hij was een boswachter. Die had ook bij de, hoe noemt ze dat, bij de ongediertebestrijding in Maastricht gewerkt en zo. Die deed heel veel in Maastricht. Hij was ook heel bekend in Maastricht. Hij dan ook altijd Die is geloof ik ook een hoed op? Die is geloof ik ook, ja. Die is, nee, ja, dat weet ik niet, de laatste jaar. Ik heb hem de laatste jaar ook niet gezien. Wie er in bed loog, toen hou ik dat straatvrees. Dus toen kon ze gewoon in Maastricht een begrafenis. Maar dan kon ze dat wel mooi op de televisie, de begrafenis eigenlijk. Dat is tegenwoordig modern en dan kunt ze via internet Ja. met kijken met de dienst. Hoe loopt ze zoiets op, straatvrees? Dat ze de deur niet hoe durft?
Ja, wegens omstandigheden. Hè. Oké. Hield wel gedronken, laten we het dan maar overhouden. En angsten, wat ze hebben van vroeger. Hè. Van misbruik en weet ik wat allemaal. En dat hoopt zich op, hoopt zich op. En sinds ik hem heb leren kennen, is dat zeg maar allemaal goed gekomen. Dus kijk, heb ik geen Frans? Nee, ik heb geen Frans. Geen foto van Frans toevallig. Oh, wacht, in mijn portemonnee. Een feutje, ik heb een klein feutje van hem. Dan ben ik wel beneden naar Frans. Ja, even kijken. Want Frans heeft dus... Dat is Franzo. Ja, we noemen hem Franzo. Franzo. Oftewel vetklep. Ja, mijn e-mail is ook vetklep50. Of ik moest een e-mail aanmaken, waarom pak ik een hekje? Ik zeg ja, hey, vetklep en ik was 50. Dat is net in vuurtuin. Ja, Kleurrijk. ja, ik ben nog geen normaal mens. Ik ga lol in het leven sinds ik Frans ken en dan ben ik gewoon blij. We zien van 2001 bij elkaar en ik zeg ik zou nog Nederlanders mee willen. Dus hij heeft heel veel dingen bij zich losgemaakt. Ook weer En naar, nog altijd, ja, nog altijd. naar boven gebracht. Ja. Maar die neemt een aantal dingen op waarvan ik zeg van dat moet dan, als dat weer naar boven komt, moet dat wel heel heftig zien. Is ook heel heftig geweest. Is dat dan, heeft dat dan wel een plek gekregen? Dat ze Op zich wel, ja, ja? van mij wel. Wat ik zeg van mijn zoon, ik weet dat het goed met hem gaat. En nou, ja, ik weet niet wie oud ze ongeveer. Voor hetzelfde zien ze nu al getrouwd, dan zien ze een paar jaar weer. Ja. Dus ik zeg, mij maakt het op dit moment nee doet. In die verhouding van, als hij voor de deur zou staan, ze zijn bij mij altijd welkom. Iedereen. Heb ik ook met 10 kleinkinderen. Ja. Die inmiddels een beetje kunnen ook volledig geven. En dat vind ik zo fijn dan. Voor hem ook eigenlijk meer. Want dan zit ze wel van, je had maar één kleinzoon. En dan maak ik hem gewoon niet zien. En dan vind ik dan eigenlijk voor hem, terwijl hij een paar euro hier woont of zo, zeg maar. Nee, wat dat betreft heb ik bij hem ook veel losgehaald. Verpassen was gewoon bij elkaar. Hoe ziet je bij elkaar uitgekomen dan? Heel stom. Ik ga op Messenger, kent ze dat nog? Ja. Van vroeger, ik goed chatten. Was dat niet van MSN of zo? Ja, MSN. Ja. Maar ja, ik zeg nu Messenger, maar toen was het MSN. Ja. En toen wou ik met een vriend weer te worden gaan chatten. En zei ik heb een vriend hier. En wil je daar eens mee chatten? Zei ja, is goed. En dat was op een donderdag. En heb ik toch gechat met de cam. En op een gegeven moment zeg ik van, maar het leukste wordt, hou een start. En die staart, dat beviel me wel. Met mannen met lange haren. Mijn ex voor alle tegenovergestelde van hem. En toen heb ik dus gechat. Ik zeg, weet je wat, het weekend heb ik de kids niet. Dan kom ik naar je toe. Ik ben vrijdag gegaan en nooit meer met elkaar gegaan. Dus dat, met dat datingprogramma en allemaal, dan moest het gewoon zelf doen. Maar dat is toch helemaal geen stom verhaal, Wilma? Nee, maar ik zeg, dan moest het allemaal is zelf een doen. mooi Dan moest het verhaal. niet zoeken. Dan moest het gewoon zelf doen. Ja. En als het echt klikt, dan klik het en dan is het goed. Eén ding moest je me even uitleggen, Wilma. Ja. Waarom stond er nou 3 tassen koffie? Ik drink, ja, weet je wat het leukste is? Ja. Dat stond er, die drink ik gewoon 3, lekker koud. Maar vanavond als ik kon slapen, Ja. dan stond die mokken vol. En als ik morgen vroeg opstond, dan had ik al koffie klaarstaan. Maar dat is ook het enige wat ik drink. Ik drink ook geen ja, water soms. Maar het zit ook in En dan koffie, ja. dat. Ja. Maar ik heb gezegd van, ik ga niet op stap. Ik ga niet op vakantie. Ik ga niks. En ze, geef me een koffie. Ik ken mensen die smeren zich 's ochtends de boterhammen voor smeren ze nog dit is werk in te de gewoon. folie. In de folie of in het, Oh, nee, in het ik doe- trommelke en in de Ik doe voor koelkast. Frans. Nee, ik doe voor Frans. 3 dagen van tevoren. Dat is met kaas, vlees, tomaten, hele ruite met teut in de folie. Onder in de koelbox of in de koella. En dan had ik voor 3 dagen van ons werk. Smoothies maak ik dan op voorhand. Dan heb ze 3 dagen voor het werk. Had er alle boterhammen klaar. Maar dit heb ik Het is nog niet. oploskoffie, ja, het is oploskoffie. Dus ik maak hem ook heel slap. Het is ook geen sterke koffie. Maar dit is gewoon, ja, mij. XXL mok. Er staat goed op, hè. Kijk, XXL mok. Oké. Ja. Ja, dan is het gewoon lekker koud. En dan, Nou ja, dat is mijn dingetje. maar ijskoffie, drinkt ze dat ook wel? Nee, vind ik vies. Dat vindt ze vies. Dat is van het wordt gemaakt. Nee. Oh, Dat is fabriekskoffie. Dit is oploos, maar dat kan ik zelf mengen. oké. En met gewone melk en zoetjes. Oké. Geen het zoeken. Geen het zoeken.
1 zoetje in ieder mokje. Er is een... Ik neem ook meestal mijn eigen mok met naar Lu voor bezoek, want die hebben allemaal van die kleine kopjes. En dan... Die is net kopjes, wetsel en dingen. Ik zeg... Maar neemt ze hem dan gevuld mee? nee, Oh. nee. Nou, dat heb ik ook wel eens gehad. Met zo'n beker, met zo'n deksel van dan... Ja. Of ik ging een zakje oploskoffie en zoetjes en alles en het nam ik met en een doos melk. Want die lui hebben dan alleen maar die is net zo zuur gesloten en zoiets en daar kreeg ik maaks niet van. Dus ik heb dan altijd mijn eigen koffie bij me. Ja, sorry. Ik heb het gevoel alsof we hier nog 3-4 afleveringen Zou zo ik kunnen niet maken. doen. Dat maak ik me halen voor op televisie, hè, geloof ik, hè? Ja? Dat redt ze dus niet. Ik weet niet wie zij één keer knippen, maar Nee. wie boeit het niet? Nee. Ik ben blij toch dat ze teruggekomen bent. Ik Want er ook. waren 20.000 lui, die Ja. maakten eerst keer foto's, hè? Ja. Op Facebook. Ja. En dan ziet mijn zoon, Robbie, dan zei hij op een gegeven moment, mam, en toch krijg je opgeven. Bij zo'n nieuws zo behakt van Nederland. Zeg, dat is niks van hart van Nederland. Is wat van weg. Zeg maar, alleen, zeg maar, die zijn ook een beetje komen niet meer.